Ja, jullie, things in Pruisloot. Ja, waar is Potsie? Hoe is het hier bij die gaat, pa? Ja, ik heb maar net mooi vis hier al gekregen voor die ochtend. Ja. Zo hier en daar in die gaatjes. Iets opgeteld daarom. Tenminste, iets man, zolang. Het is nog vroeg in die dag, pa. Dus gaat nou nog weer aan een paar gaatjes kijken en zo. En dan zitten we hier introducing the ice high. Die boxje is ideaal voor die zie gemaakt, jullie mannen. Vissermannen. Had nog van een paar liederen wel hier bij die water. Lekker reggae music, yes. Was altijd vrolijk bij die water, man. So if you're reggae man, you are reggae man. We got a reggae boxje also here for you. Beautiful. Beautiful. Die jongens met elkaar om nu op te pakken. Het gaat nou scheef nou. Het gaat scheef. Het zijn scheef, zei die jongens. Die man is hier serieus, joh. Ay, bantayan, maar ik kan niet raak, bantayan, niet waar zijn nou? Jullie, Jullie,